Evelien Meijer, welk evenement hebben jullie georganiseerd? Nou, de Van Rio tot Almelo Experience liep al tijdens de gehele Olympische periode. Maar omdat het zulk fantastisch zonnig weer is, hebben wij de experience verlengd met nog een week. Iedereen die een zwembadkaartje koopt en die hier aanwezig is, kan gratis meedoen aan alle activiteiten die wij dagelijks organiseren. En kun je opnoemen wat voor activiteiten dat allemaal zijn? En ook deze week zijn er weer verschillende activiteiten. Zoals vandaag met de hele warme weer doen we voornamelijk wat waterspelletjes. Dus het is elke dag een verrassing. Nou, we zouden deze hele week nog doen. Dat gaan we ook doen. Maandag heeft het volgens mij de hele dag geregend. Dus leek het ons niet verstandig om het beachveld open te doen. Maar vanaf gisteren tot en met vrijdag zijn we elke dag weer open. Nou, zelfs in Rio hebben ze heel goed gebeachvolleybald afgelopen weken. Dus dat, het kan. En we faciliteren natuurlijk ook met extra waterstops en water drinken. Ja, als de jeugd het zwembad in wil, dan kan het. Maar zoals je ziet willen ze ook heel graag sport en bewegen. Ben je tevreden over de deelname? Ik ben zelf net terug van vakantie, dus heb niet alles meegemaakt. Maar wat ons motto is, is iedereen in beweging krijgen. En van jong tot oud. En zoals het nu naar uitziet, lukt dat. Wat gaat er de komende dagen allemaal nog gebeuren? Een beetje afhankelijk van het weer. Zoals vandaag is het te druk in het gewone bad dat we niet echt waterspelletjes in het bad doen. Dat is te gevaarlijk en te druk. Dus we kijken per dag wat we gaan doen. Maar denk aan alle Olympische sporten die je gezien hebt. Dus het kan van een triathlon zijn, tot voetballen, tot korfballen, hockey. Alles is nog mogelijk. Betekent dat de jeugd morgen, overmorgen en vrijdag hier nog in grote getalen naartoe kan? Absoluut. Elke dag tussen 1 en 4, bij 20 graden of meer, en dat gaat zeker gebeuren deze week, zijn wij aanwezig van het sportbedrijf om de jeugd hier in beweging te krijgen. Succes de komende dagen met dit Van Rio naar Almelo Experience. En ik hoop dat er heel veel kinderen hier naartoe komen, naar het sportpark, om daar aan deel te nemen. Dat hoop ik ook. Dus ik hoop jullie allemaal te zien tussen 1 en 4 komende dagen.